Op Texel doen ze al wat wij straks krijgen als openbaar vervoer. We reisden daarom naar het Waddeneiland om eens te kijken hoe dat gaat. Je moet urenlang wachten en soms is hij vol en dan rijdt hij voorbij. En verder in deze Zeeland nu. Regenboogzebra is weer zwart-wit. En wie is die man die het aandurft bij Hoek? Goedenavond. Het openbaar vervoer in Zeeland gaat in 2025 op de schop. En het vervoerssysteem op Texel dient daarbij als voorbeeld. Bussen rijden er niet meer door de dorpen, maar eromheen. En om bij die lijnbus te komen moet je zelf kleinschalig openbaar vervoer regelen. Onze politiek verslaggever Heiko en cameraman Roel gingen op reis naar Texel om eens te kijken hoe dat gaat. We zijn onderweg naar de Texelhopper, een serie kleine busjes die je vooraf moet reserveren om van het ene punt naar het andere punt op het eiland te kunnen komen. Of om aan te sluiten op de lijnbus die nog rijdt tussen de haven en de Koog. Voorheen reden er veel meer lijnbussen op het eiland, maar dat hebben ze teruggeschroefd. En de provincie Zeeland vindt die Texelhopper nou het voorbeeld voor het nieuwe Zeeuwse OV-plan. Je moet je realiseren dat je vrij veel tijd kwijt bent met wachten. Dit is raadslid Veronne Koot. Zij maakte de noodgedwongen komst van de Texelhopper mee. Dankzij die hopper is er over het hele eiland nog vervoer mogelijk. Maar er kleven wel nadelen aan. Kijk, als je een vaste dienst hebt, dan weet je over 5 minuten komt daar de bus aan. En ze zijn meestal vrij nauwkeurig. Dus dat is goed in te plannen. Nu moet je vaak een kwartier van tevoren er al staan en dat kan ook nog wat verlaat zijn. Ook volgens veel andere eilandbewoners kleven er nadelen aan de hopper. Het is waardeloos. Want? Want je moet urenlang wachten en soms is hij vol en dan rijdt hij voorbij. En soms dan sta je daar voor niks, omdat het gewoon vol is en dan moet je wachten op de volgende. Dus om een aansluiting te krijgen, moet je goed nadenken. Je moet het een uur van tevoren reserveren. En meestal komen ze ook niet eens op tijd of zoiets. En dat heeft ook niet echt een plan of zo. Want soms rijden er 3 leeg achter elkaar. En dan moet je weer wachten op een andere, omdat ze toch niet voor jou kwamen. Maar niet iedereen denkt er zo over. Als je net zoals hier in de buitengebieden zit, dan had je vanuit Ouderschild 's ochtends 1 keer per uur een bus naar Den Burg. En 's middags bijvoorbeeld 1 keer in de 2 uur. En vanuit Den Burg naar Ouderschild, andersom. 's Ochtends 1 keer in de 2 uur een bus en 's middags 1 keer in het uur dus. Kun je zelfs vaker, ook al moet je een uur van tevoren reserveren. Zeker, inderdaad. Dus wat dat betreft is het zelfs een verbetering. Tijd om hem zelf uit te gaan proberen. Ik heb zojuist gereserveerd via de website, want de app die werkt helaas niet meer. We stappen op hier aan de noordkant van het eiland in de Koksdorp en gaan kijken hoe lang we erover gaan doen om in de hoofdplaats Den Burg te komen. En dat lukt. Na een uur officiële wachttijd komt de bus. Goedemiddag. Goedemiddag. Kan ik bij u betalen? Na betaald te hebben rijden we weg. Maar onderweg blijkt dat veel mensen de hopper hebben geboekt en dus moet er veel gestopt worden. Dat kost tijd. Helemaal als niet duidelijk is of dit de hopper is die je hebt geboekt. Nou, we zijn bij de halte in Den Burg die ik had opgegeven. We hebben er 3 kwartier over gedaan. Met de auto duurt het ritje 20 minuten. Een lijnbus, nou ja, dat zou ook tijd kosten, want die moet natuurlijk ook bij een aantal halten stoppen. Maar alles bij die Texelhopper hangt wel af van hoeveel mensen nog meer die Texelhopper hebben geboekt. Want die moeten tussendoor worden opgehaald. En dus weet je nooit helemaal precies hoe laat je aankomt. Aan de andere kant, het netwerk is heel kleinschalig over het eiland. Dus dat betekent dat je op verschrikkelijk veel locaties opgepikt kan worden door die bus, door die hopper dus. En dat is wel een verfijning ten opzichte van een lijnbus die maar een beperkt aantal haltes heeft. Dus het is geen vervanging van de lijnbus? Nee, ik denk zeker als je de keuze hebt om lijnbussen met een reguliere dienst in de benen te houden, dat altijd veel gebruiksvriendelijker is. Hier op Texel weten ze één ding zeker. De hopper is geen vervanger van de bus. In de gemeenteraad gaan nu stemmen op om 1 of meerdere grote lijnbussen terug te krijgen. Simpelweg omdat dat volgens veel mensen beter werkt. Hier vinden ze het dus niet echt een topper. En dus is de vraag, is Zeeland wel zo goed af met een hopper? Het net aangelegde regenboogzebrapad in Biervliet is overschilderd met zwarte verf. Waarschijnlijk is het afgelopen nacht gebeurd. De zebra in regenboogkleuren staat voor mogen zijn wie je bent, los van je geaardheid of geslacht. Online was er af en toe al commentaar op het pad in Biervliet.
Het is een zebra waar veel mensen overheen lopen, vooral veel kinderen. En juist daarom verbaast het wethouder Laszlo van der Voorde dat het nu vernield is. De gemeente Terneuzen gaat aangifte doen en gaat kijken hoe het snel hersteld kan worden. Terug in de kleuren van de regenboog. Een grote zoekactie gisteravond bij de stormvloedkering. Iemand had het dak van een auto gezien in het water. Er kwamen veel hulpdiensten helpen zoeken. Na 3 kwartier is de zoekactie gestaakt. Vissers gaven ook aan niets gezien te hebben. Loos alarm, concludeerde de veiligheidsregio. Tegenwoordig sta je in de supermarkt niet alleen in de rij voor de kassa, maar ook bij het inleveren van statiegeldblikjes of flessen. Het zorgt soms voor lange wachttijden. Dat lijkt dan wel de Efteling hier. Ga ik van die bordjes neerzetten vanaf hier nog 20 minuten. Sinds er statiegeld op blikjes zit, zijn de klanten iets langer bezig dan voorheen. Dat je 40 blikjes in die automaat moet doppen. Normaal gezien gingen die gewoon in de plastic zak. De supermarkt moet het apparaat nu ook vaker schoonmaken doordat er nog drank uit de blikjes lekt. Vandaar het verzoek om de blikjes voor het inleveren uit te spoelen. Sommigen laten dat gewoon door de natuur doen. Dat laat ik door de regen doen. Alles blikjes die worden bij mij buiten gestald tot het tijd is om het in te leveren. En daarna gaan ze naar hier toe. Ja, als er regen valt tenminste, want het is droog. Zeeland is zelfs de droogste provincie van het land. En het ergste moet nog komen. Het waterschap gaat nu al drastische maatregelen nemen. Er is begonnen met het overpompen van water. Dat gebeurt voorlopig op 2 plekken. In de Ierseke Moer en in het Ganzengebied bij de Poel in Goes. Ervaring leert natuurlijk ook uit de laatste jaren eigenlijk door de droogte dat je heel zuinig moet zijn met het water wat beschikbaar is. En dat proberen we nu eigenlijk al preventief in te zetten in gebieden waar je misschien nog niet nu al die maatregelen zou nemen, waar we toch op anticiperen dat het nog droger zou gaan worden. Het waterschap zet pompen in om slootwater van een nat gebied door te pompen naar een droog gebied. Mocht het gebied dan nog te droog zijn, wordt daar ook gezuiverd afvalwater aan toegevoegd. Het waterschap wil zo de droogte voor zijn. Uiteraard zijn we daar heel blij mee. Ons gebied heeft veel water nodig. Het is van origine is het een moerneringsgebied, dus het ligt wat lager in het terrein. Dus er ligt ook een veenpakket in en dat veenpakket is ontzettend gevoelig voor droogte. En daarom zijn we blij dat er nu toch weer water ingepompt wordt. Want het waterpeil wat we momenteel hebben in het gebied is niet toereikend om tot ver in augustus water te halen. In de toekomst wil het waterschap samen met andere landschapsbeheerders nog meer pompen plaatsen. Over iets meer dan 3 weken begint het nieuwe seizoen voor voetbalclub Hoek. De ploeg begon deze week aan de voorbereidingen en deed dat, zoals wel vaker de afgelopen jaren, met een nieuwe trainer. Dit is hem dan, Maxime de Kranen, 35 jaar, Belg en de 7e hoofdtrainer op Sportpark De Hoek in 2 jaar tijd. De club is de laatste jaren weer een waar trainerskerkhof, maar daar ligt de Kranen niet wakker van. Ik ben blij dat er een beetje druk is. Ik kom van een ploeg waar ik vond, misschien ga ik daar later spijt van hebben, dat ik iets te weinig druk voelde. Je moet wat druk hebben, je moet presteren. En als de club op een bepaald moment vindt dat het onvoldoende is, ja, zo werkt het niet helemaal als coach. Je weet, als je ergens tekent, dat het op een bepaald moment eindigt, in welke vorm dan ook. Maar mijn doel is om een mooi verhaal te schrijven samen met de groep. Voor de Kranen is het zijn eerste klus in Nederland. En hij weet al dat de supporters hier vermaakt willen worden. Het zou niet populair zijn in Nederland om te zeggen dat je in een bus parkeert. Nee, zeker niet. Ook daarin probeer ik wel van eigen sterkte uit te gaan. Dus ook daarin ga ik de eerste komende weken moeten stelen met mijn ogen en kijken welk plan dat optimaal is voor deze groep. Maar vooral veel lopende mensen, veel diepgang zonder bal. Ook in de omschakeling liggen heel veel kansen altijd, dus ook dat te volle benutten. Het is meer en meer naar totaalvoetbal aan het neigen, bij elke ploeg denk ik, en dat ambiëren wij ook. Naast de nieuwe trainer zijn er ook 6 nieuwe spelers naar Hoek gekomen. Dit zijn ze in vogelvlucht. Dit is Glenn Didieu, voormalig jeugdinternational van België. Kobe de Weert komt uit de jeugd van Hoek. Middenvelder Nolan Bailly. Verdediger Lars Wantens. Dit is Jardel Constantia, die na een half jaar terug is op het oude nest. En tot slot hier met de bal in de handen Jarno Lyon, die de afgelopen 2 seizoenen speelde bij Helmond Sport. Door het door de KNVB ingevoerde weekendvoetbal speelt Hoek in een competitie met veel nieuwe teams. Maar aan de doelstelling verandert niets. We moeten gewoon echt top 3 moeten we gewoon minimaal eindigen. En ik denk dat we gewoon, of ik zou zelf heel graag bovenin mee willen spelen, gewoon voor het kampioenschap natuurlijk.
En dat moet je natuurlijk ook gewoon vinden als speler. Wij willen gewoon van boven meedoen, dus dan zien we wel hoe dat die eerste wedstrijden zullen verlopen. En hoe dat wij eigenlijk het niveau kunnen inschatten. Maar hoe dan ook moeten wij ook uitgaan van onze eigen sterktes. En als Hoek zijnde zijn die ambities er gewoon. Terug op het programma is in ieder geval de wedstrijd tegen Kloetingen. In Hoek staan ze te trappelen om die Zeeuwse klassieker te spelen. Hoe meer teams uit Zeeland natuurlijk in de derde divisie zitten, hoe leuker het is. En die derbies zijn natuurlijk gewoon superleuk om te spelen. Ik kijk er heel erg naar uit en hopelijk kunnen wij daar 2 keer van winnen, want dat zal toch ons doel zijn. Bij Kloetingen zijn ze een aantal weken terug al begonnen. Daar kwamen ook wat ferme uitspraken naar voren. We willen 2 keer van de Hoek winnen en we willen boven ze eindigen in de eindstand. Dat heb jij vast ook meegekregen. Wat vond je van die uitspraken? Ja, dat is goed. Je moet gewoon vertrouwen hebben natuurlijk. Maar dat ga ik niet laten gebeuren natuurlijk. Voor Hoek begint het seizoen op 12 augustus met een wedstrijd in de voorronde van de KNVB-beker tegen Stedoco. Het was vrij zonnig vandaag, maar af en toe ook wel flinke wolkenvelden en een enkele bui. Vooral in Zeeuws-Vlaanderen was dat het geval. Morgen is er overal kans op regen en dan kan er ook af en toe een flinke bui vallen, met name in de middag. De temperatuur die blijft hangen rond de 22 graden. En op onze Instagram-pagina gaat het over babbelaars. De prijs van suiker is hartstikke hoog momenteel. En de vraag is of dat gevolgen heeft voor onze babbelaars. Dat dus op Insta. En wat televisie betreft, dit was hem. Zeeland Nu van vandaag. Een hele fijne avond.